Een product retourneren of ruilen. Een product retourneren of ruilen. Returning or exchanging a product. Een product retourneren of ruilen. Een product retourneren of ruilen. Returning or exchanging a product. Ik wil deze trui graag terugbrengen, omdat hij niet goed past. Ik wil deze trui graag terugbrengen omdat hij niet goed past. I'd like to return this sweater because it doesn't fit properly. Ik wil deze trui graag terugbrengen, omdat hij niet goed past. Ik wil deze trui graag terugbrengen omdat hij niet goed past. I'd like to return this sweater because it doesn't fit properly. Natuurlijk, hebt u de bon nog? Natuurlijk, hebt u de bon nog? Of course, do you still have the receipt? Natuurlijk, hebt u de bon nog? Natuurlijk, hebt u de bon nog? Of course, do you still have the receipt? Ja, ik heb de bon bij me. Ja, ik heb de bon bij me. Yes, I have the receipt with me. Ja, ik heb de bon bij me. Ja, ik heb de bon bij me. Yes, I have the receipt with me. Prima, dan kunnen we de retour meteen regelen. Prima, dan kunnen we de retour meteen regelen. Great, then we can process the return right away. Prima, dan kunnen we de retour meteen regelen. Prima, dan kunnen we de retour meteen regelen. Great, then we can process the return right away. Kan ik deze broek omruilen voor een andere maat? Kan ik deze broek omruilen voor een andere maat? Can I exchange these trousers for a different size? Kan ik deze broek omruilen voor een andere maat? Kan ik deze broek omruilen voor een andere maat? Can I exchange these trousers for a different size? Ja, welke maat wilt u proberen? Ja, welke maat wilt u proberen? Yes, what size would you like to try? Ja, welke maat wilt u proberen? Ja, welke maat wilt u proberen? Yes, what size would you like to try? Ik wil graag maat 40 proberen. Ik wil graag maat 40 proberen. I'd like to try size 40. Ik wil graag maat 40 proberen. Ik wil graag maat 40 proberen. I'd like to try size 40. Geen probleem, ik haal maat 40 voor u. Geen probleem, ik haal maat 40 voor u. No problem, I'll get size 40 for you. Geen probleem, ik haal maat 40 voor u. Geen probleem, ik haal maat 40 voor u.
No problem, I'll get size 40 for you. Er zit een gat in deze nieuwe jas. Er zit een gat in deze nieuwe jas. There is a hole in this new jacket. Er zit een gat in deze nieuwe jas. Er zit een gat in deze nieuwe jas. There is a hole in this new jacket. Dat is vervelend, we kunnen de jas voor u omruilen. Dat is vervelend. We kunnen de jas voor u omruilen. That's unfortunate, we can exchange the jacket for you. Dat is vervelend, we kunnen de jas voor u omruilen. Dat is vervelend. We kunnen de jas voor u omruilen. That's unfortunate, we can exchange the jacket for you. Deze telefoon werkt niet meer sinds gisteren. Deze telefoon werkt niet meer sinds gisteren. This phone hasn't worked since yesterday. Deze telefoon werkt niet meer sinds gisteren. Deze telefoon werkt niet meer sinds gisteren. This phone hasn't worked since yesterday. Hebt u nog garantie op de telefoon? Hebt u nog garantie op de telefoon? Is the phone still under warranty? Hebt u nog garantie op de telefoon? Hebt u nog garantie op de telefoon? Is the phone still under warranty? Ja, ik heb nog 1 jaar garantie. Ja, ik heb nog 1 jaar garantie. Yes, I still have 1 year of warranty left. Ja, ik heb nog 1 jaar garantie. Ja, ik heb nog 1 jaar garantie. Yes, I still have 1 year of warranty left. Dan kunnen we het toestel laten controleren. Dan kunnen we het toestel laten controleren. Then we can have the device checked. Dan kunnen we het toestel laten controleren. Dan kunnen we het toestel laten controleren. Then we can have the device checked. Kan ik mijn geld terugkrijgen in plaats van een ander product? Kan ik mijn geld terugkrijgen in plaats van een ander product? Can I get my money back instead of another product? Kan ik mijn geld terugkrijgen in plaats van een ander product? Kan ik mijn geld terugkrijgen in plaats van een ander product? Can I get my money back instead of another product? Ja, we kunnen het bedrag terugbetalen via uw oorspronkelijke betaalwijze. Ja, we kunnen het bedrag terugbetalen via uw oorspronkelijke betaalwijze. Yes, we can refund the amount to your original payment method. Ja, we kunnen het bedrag terugbetalen via uw oorspronkelijke betaalwijze. Ja, we kunnen het bedrag terugbetalen via uw oorspronkelijke betaalwijze. Yes, we can refund the amount to your original payment method. Hoe lang duurt het voordat ik mijn geld terugkrijg?
Hoe lang duurt het voordat ik mijn geld terugkrijg? How long will it take to get my money back? Hoe lang duurt het voordat ik mijn geld terugkrijg? Hoe lang duurt het voordat ik mijn geld terugkrijg? How long will it take to get my money back? Het bedrag wordt meestal binnen 5 werkdagen teruggestort op uw rekening. Het bedrag wordt meestal binnen 5 werkdagen teruggestort op uw rekening. The amount is usually refunded to your account within 5 business days. Het bedrag wordt meestal binnen 5 werkdagen teruggestort op uw rekening. Het bedrag wordt meestal binnen 5 werkdagen teruggestort op uw rekening. The amount is usually refunded to your account within 5 business days. Moet ik een formulier invullen voor deze retour? Moet ik een formulier invullen voor deze retour? Do I need to fill out a form for this return? Moet ik een formulier invullen voor deze retour? Moet ik een formulier invullen voor deze retour? Do I need to fill out a form for this return? Ja, vul dit formulier in en onderteken het onderaan. Ja, vul dit formulier in en onderteken het onderaan. Yes, fill out this form and sign it at the bottom. Ja, vul dit formulier in en onderteken het onderaan. Ja, vul dit formulier in en onderteken het onderaan. Yes, fill out this form and sign it at the bottom.